kunt u wel aan mij geven. Nou, kom maar. Als de rest... Ja, dat is helemaal goed. Zo. Daar ben ik blij mee. Met 50 euro ben ik heel erg blij. Ja. Ik ben heel blij met de kibbeling. Ik wil dat... Ja. Dag Bert, Hey, goedemiddag. mag ik een portie kibbeling van je? Dat zoek ik zeker, jongen. Wil je een klein portie of een mooie grote? Kijk eens, Kijk eens. alsjeblieft. dankjewel. Als ik bij de kibbeling koning van Groningen ben, dan kom ik daar niet omheen natuurlijk. Hè? Dan ben je niet alleen bij de kibbeling, maar bij de gezelligste visboer van Nederland, hè? Ik heb een tijdje naar je staan kijken net. Ja. En jij bent nog echt zo'n ouderwetse, echte marktkoopman, hè? Ik doe dit al 30 jaar en ik sta nog steeds met na 30 jaar met heel veel plezier op de markt. Ja, want je zingt en je maakt een geintje met de Ja. mensen. Vooral met Duitse mensen is leuk, hè? Ja? Ja, tuurlijk. Als het maar netjes blijft, dan is het goed. En kijk, vandaag is een hartstikke mooie, lekkere drukke dag. Ja. Als het eens een dag wat minder is, ben jij dan ook gelijk een beetje... Nee hoor. Maar meestal dan hebben we onder elkaar wel weer plezier met de collega's. En ja, en dan heb je wat meer tijd voor je klanten. Dus ja, dan is het, de verdienst is wat minder, maar het is net zo gezellig. Want de naam kibbelingkoning, die krijg je niet zomaar natuurlijk. Nee, daar moet je wel wat voor doen. Ik ben al een paar keer de ongekroonde en zelfs bekroonde kibbelingkoning. Met lekkere kibbeling, dat kun je ook wel zien natuurlijk. Ik neem even een stukje. En dan krijg je vanzelf zo'n naam. Het is hard werken, hè? Ik begin 's morgens vroeg. We waren hier op tijd al vanmorgen om 6 uur. En vanavond om 6 uur zijn we klaar. En dan gaan we zingen vanavond. Hè? Dan gaan we nog optreden. Marktkoopman die voor dag en dauw in de weer is met de vis. De hele dag op de markt. En dan s'avonds nog eens het podium op. Dat klopt. Het is niet de meest ideale combinatie. Nee, dat klopt. Maar soms mag ik van de heren, van de jongens, wel een uurtje eerder naar huis en dan kan ik nog even slapen. Maar zoals nu met dit mooie weer, wil dat wel. Maar 's winters als je de hele dag op de markt gestaan hebt en in die vrieskou en dan s'avonds nog, ja, nee, dat is wel eens moeilijk. Dus het is wel te combineren nog. Jawel hoor. Ik ben 3 dagen per week ben ik nog op de markt. En de andere 3 dagen ben ik met het zingen bezig. Je hebt wel eens van die dagen, dan zit het echt niet mee. In je hoofd wel 1000 vragen en we denken ja voor 2. Dat zijn van die momenten, of dat alles tegenstaat. En anderen maar roepen, oh wat ben jij tegendraad. En soms denk je bij je eigen, doe ik het allemaal wel goed. Dan kijk ik in de spiegel, weet waar je het dan voor doet. Het gaat niet altijd over rozen en het valt ook echt niet mee. Maar één ding is toch zeker, ik ben zelf heel tevreden. Want 's morgens word je weer wakker, met je vrouw en kinderen om je heen. Ja, 's morgens een lekker bakje koffie, dus vandaag valt het heus wel mee. Want 's morgens word je weer wakker, met je vrouw en kinderen om je heen. Ja, 's morgens een lekker bakje koffie, dus vandaag valt het heus wel mee. Ook mijn vader en mijn moeder, ja dat zijn een paar apart. Ik heb zoveel van hun gekregen, ze hebben een plaatsje in mijn hart. Alles wat ik ooit gedaan heb, bleven zij achter mij staan. Altijd steunen en vertrouwen, nu kan ik de wereld aan. Want 's morgens word je weer wakker, met je vrouw en kinderen om je heen. Ja, 's morgens een lekker bakje koffie, dus vandaag valt het heus wel mee. Ja, 's morgens een lekker bakje koffie, dus vandaag valt het heus wel mee. Dus vandaag valt het heus wel mee. Dus
me aan, valt het heus wel mee. Helemaal terug naar dat prille begin. Want kwam je al van jongs af aan op de markt? Zat je al in die viswereld? Ik doe dit nu, ik ben 50 jaar nu inmiddels. En ik mag zeggen dat ik dit al 30 jaar doe. Dus ik was vrij jong, was ik al voor mezelf. En op de markt in Groningen krijg je een plekje niet zomaar. En als je die dan krijgt... En toen was ik toevallig net 20 jaar. En ook nog mijn vrouw leren kennen. Ja, en toen zijn we daar samen begonnen. Zo moet je dat zien. Je bent inmiddels echt een bekende verschijning in Groningen. Ik heb het geluk dat ik wel mag zeggen dat het zich eigenlijk al een klein beetje landelijk uit begint te breiden. En daar ben ik natuurlijk enorm trots op. En uiteindelijk doe je het daar allemaal voor. Ik krijg dus enorm veel steun van onder andere de radiostations. Want ja, ze dragen je moet het wel, het is een wisselwerking naar elkaar toe. En gelukkig word ik veel gevraagd door de radiostations, ook qua optredens. Ja, en dan denken ze, hé, dat is dat visboertje uit Groningen. En dat is natuurlijk hartstikke leuk, want dat geeft je namelijk vooral in de 3 noordelijke provincies, maar ook verder naar Nederland in, wat meer bekendheid als visboer. Ik heb zelfs wel mensen uit Limburg en noem maar uit Apeldoorn, die zeggen van, als we een dagje naar Groningen gaan, dan willen we even kijken waar die zingende visboer staat. Kijk, en dan komen ze bij je kraam. En je hebt het vanmiddag gezien, dat is natuurlijk voor mij hartstikke leuk. En zulke mensen die krijgen natuurlijk een grandioze ontvangst. Ik doe dit nog steeds na 30 jaar met veel plezier. En als ik er geen plezier meer in heb, dan stop ik er absoluut per direct mee. Maar gelukkig is dat nog niet aan de orde. En ik vind het natuurlijk geweldig dat ik dit nog steeds met zoveel plezier, met ondersteuning van mijn zonen en natuurlijk mijn vrouw, dit kan doen. Anders is dit namelijk ook niet mogelijk. Nee, want hoe organiseer je het er verder omheen? Nou, het is allemaal wel leuk dat jij de hele dag in die kraam staat en s'avonds weer op pad moet. Maar ja, thuis draait alles ook door. Thuis draait alles door en er is eigenlijk geen vrouw. Er hoort eigenlijk een vrouw achter een man. Laat ik het zo maar zeggen, staat een hele sterke vrouw. En daar ben ik nu natuurlijk enorm blij mee. Dat zo'n vrouw achter mij staat en mijn vrouw regelt de boekingen. Die doet de administratie. Die doet de boekhouding van de kraam. Ja, en ze wast natuurlijk niet alleen de kleren en ze maakt het eten. Maar alle rest eromheen. En daar wordt mij dus heel veel werk uit handen genomen. En daar ben ik natuurlijk enorm blij mee. Maar daarom hou ik het ook al 30 jaar bij de vol. Ik heb vandaag mijn allereerste date. Ik ben er zenuwachtig van. Dat zij me strakjes niet vergeet. Trek mijn beste pakje aan. Ik heb een foto al van haar gezien. En ik wist niet wat ik zag. Oh, het is een wonder. Zij is zo bijzonder. Ik zeg haar met een blije lach. Ik dans met jou de hele nacht. Totdat het handje kraait. Dat straks de liefde van ons twee ook nooit meer overwaait. Ik zet de klok heel even stil en ik vergeet de tijd. Want echt zo'n kanjer van een meid leer ik niet kwijt. Een lekker geurtje opgedaan. Ik voel me al een hele bing. Als we samen op de dansvloer staan, ik met haar een wijntje drink, hoop ik dat zij in mijn ogen kijkt, die verraden wat ik voel. Laat ze nu maar komen, ik zag haar al in dromen. Ik
ik heb al zo'n voorgevoel. Ik dans met jou de hele nacht, totdat het haantje kraait. Dat straks de liefde van ons twee ook nooit meer overwaait. Ik zet de klok heel even stil en ik vergeet de tijd. Want echt zo'n kanjer van een meid wil ik niet kwijt. Ik dans met jou de hele nacht, totdat het haantje kraait. Dat straks de liefde van ons twee ook nooit meer overwaait. Ik zet de klok heel even stil en ik vergeet de tijd. Want echt zo'n kanjer van een meid wil ik niet kwijt. Want echt zo'n kanjer van een meid wil ik niet kwijt. Je zei net al, vroeger als jonge knaap begon je een beetje te zingen in je kraam. Ja. Hoe heeft het zich ontwikkeld van dat zingen in die kraam tot het wat meer professionelere muziek maken, het zingen? Ik had als klant onze welbekende Imca Marina. En die kwam altijd 2 haringjes voor de moeder halen. En die wist natuurlijk dat ik wat zong. En ze zei, Luivert, zei ze op zijn Gronings, daar moet je veel meer mee gaan doen. Ja, en ik had het natuurlijk druk als werkzaam als visboer op de markt. Maar van lieverlee ging het steeds wat verder. Totdat ik medewerking verleende aan een programma bij RTV Noord. En vanuit daar riepen ze ook steeds, Bert, daar moet je wat mee gaan doen, daar moet je wat mee gaan doen. En mijn eerste liedje was ook gelijk de bekendste, tot nu toe nog steeds. Dat was Onder je balustrade. En dat was meteen raak. En daarna heb ik natuurlijk enorm veel steun van Lucas en Gea gekregen. En die hebben me een beetje wegwijs gemaakt en een know-how in de artiestenwereld. En daar ben ik ze nu nog steeds heel erg dankbaar voor. En we gaan gelukkig ook nog steeds heel goed met elkaar om. Hoe kijk jij aan tegen die artiestenwereld? Het is een hard vak, maar het is wel een mooi vak. Je moet ontzettend knokken en keihard werken om ertussen te komen. Dat lukt je niet zomaar, want ik ben een leuke zanger, maar geen topzanger. En voor mij het is gewoon heel hard werken om in dat vak te komen. En je moet altijd aardig doen, nou dat gaat me wel vaak goed af, tegen de mensen. Je moet het geluk mee hebben dat ik mag samenwerken met Emil Hartkamp. Dus de liedjes worden ook steeds mooier. Ja, en automatisch kom je dan steeds een stapje hoger. Verwacht nou niet dat ik een tweede Jannes wil worden, want dat word ik niet. En dat wil ik ook niet. Want ik wil eigenlijk het nog steeds zoals het nu gaat, combineren markt-visboer. Ik weet wel dat dat steeds verder stapsgewijs een stapje hoger komt. En als het dan zover komt, heb ik altijd nog mijn zonen die de zaak dan kunnen doen. Maar dat zien we dan alweer. Zoals ik het nu, heb ik het prima naar mijn zin. Balustrade, bella bella mi, bella bella mi, bella bella Carmen. Zing ik mijn serenade, bella bella mi, bella bella mi, bella bella Carmen. Ik vraag je vol vertrouwen, bella bella mi, bella bella mi, bella bella Carmen. Of je van mij zult houden, bella bella mi, bella bella mi, bella bella Carmen. Terug in mijn armen, laat me niet langer alleen. Want in mijn hart, Bella Carmen, blijf je voor mij nummer 1. Onder je balustrade,
misschien is het een beetje valse bescheidenheid. Want je zegt, ik ben misschien niet de beste zanger van Nederland. Toch kom je wel bij Emiel Hartkamp over de vloer. Ja. En dat is een topproducer die... Ja. Ik denk misschien ook wel 20 demootjes per dag van allerlei nieuw talent op zijn bureau krijgt. En die heeft jou er toch uitgehaald. Dat klopt helemaal. Maar het heeft vaak, zegt Emiel van, het heeft niet alleen met het zingen te maken. Het is ook wat je uitstraling is en hoe je op de mensen overkomt. En iedereen weet dat ook inmiddels, daar hoef ik niet bescheiden over te doen. Als ik zeg dat ik de gezelligste visboer van Nederland ben, dan zegt iedereen Bert Zwiert. Dat is natuurlijk hartstikke leuk als je dat zo noemt. En daarnaast mag samenwerken met een topproducer uit Nederland. En dat lukt je ook niet zomaar, maar dat is ook zomaar in bijkomstigheid ben ik er eigenlijk een beetje ingerold. Dat ik hem tegenkwam. En zodoende komen daar natuurlijk hele mooie producties uit. En hoe ontstaan die producties? Kom jij met een idee waar Emiel verder mee aan de gang gaat? Of hoe ontstaan je liedjes? Ja. Natuurlijk gaat hij ook wel eens mee naar een aantal optredens. En hij staat ook wel achter me en dat vind ik natuurlijk heel erg fijn. En dan zitten we zo te praten in de auto over de vergankelijkheid van het leven. Neem nu het laatste liedje, de laatste single, In jouw ogen staat geschreven. En dat is eigenlijk een liedje ontstaan voor mijn vrouw. En ze staat altijd achter ons, ze doet de boekhouding, ze regelt de boekingen, ze doet alles. En ik vind het ook nog een lijverd. Zo, ik zeg het even op zijn Gronings, dat is wel leuk. Een verschrikkelijke lieverd. En ik kijk haar soms maar in de ogen en zij begrijpt precies wat ik bedoel. En vanuit daar is eigenlijk het liedje ontstaan, In jouw ogen staat geschreven. En 3 weken later, zo hadden wij het er ook over in de auto, wat moeten wij nou zonder onze vrouwen? En Emiel is dat net zo. En 3 weken later rolde dit liedje eruit. En dat was natuurlijk geweldig. Ik weet maar al te goed wat jij voor me doet. Ik zou jou echt geen dag meer kunnen missen. Jij hebt een hart van goud, jij die mij blind vertrouwt. Daarom dat ik al jaren van je hou. In jouw ogen staat geschreven hoeveel liefde jij kan geven. Alleen jij maakt me elke dag weer blij. Met jouw liefde en jouw zorgen maakt mij niets meer bang voor morgen. Want jij geeft jouw hart alleen aan mij. Zolang jij bij me bent, jouw lach mij liefde brengt, is mijn leven, heel mijn leven, elke dag een godsgeschenk. In jouw ogen staat geschreven hoeveel liefde jij kan geven. Alleen jij maakt mij zo blij. In jouw ogen staat geschreven hoeveel liefde jij kan geven. Alleen jij maakt me elke dag weer blij. Met jouw liefde en jouw zorgen maakt mij niets meer bang voor morgen. Want jij geeft jouw hart alleen aan mij. Zolang jij bij me bent, jouw lach mij liefde brengt, is mijn leven, heel mijn leven, elke dag
een godsgeschenk. In jouw ogen staat geschreven hoeveel liefde jij kan geven. Alleen jij maakt mij zo blij. Alleen jij maakt mij zo blij. Zo. Thuis van de markt, Bert. Yes, we zijn weer in huis. Lange dag. Ja, moeilijke dag, lange dag. Maar ja, het was mooi weer gelukkig, dus ja, het was wel weer druk. En elke dag van Groningen naar Pijzen, want in Pijzen daar woon je. Ik woon in Pijzen, ja. En ja, we rijden elke dag 10 kilometer heen en 10 kilometer terug. Ja. Dus dat valt mee. Waar zijn we nu? We zijn nu bij mij thuis in de loods. Daar zitten we altijd spullen in de loods. En wat doe je hier? Wij 's avonds komt het spul hier binnen. En wat schoongemaakt moet worden, wordt daar gespoeld. En het nieuwe wat hier in de koelcellen staat, dat gaat de wagen weer in. En zo gaan we morgen vroeg weer naar de markt. Nou hadden we het net op de markt erover. Dat zingen en visboer misschien niet een geweldige combinatie is. Maar nu zie ik hier de achterkant van je vrachtwagen. Ja, dat is leuk, hè? Dat heb je toch wel briljant bedacht, Ja, hoor. dat is leuk. Ik doe op feestjes en partijtjes voor bedrijven. Dat is de zingende viskar. En daar kom ik met ja, ik zelf zing in de kar niet natuurlijk. Maar ik kom altijd met een kar, met een schaal vol met haringen. Doe ik dat op bedrijfsfeesten voor bedrijven en als zingende visboer. Dan ga je tussen de tafeltjes door en je zingt een liedje en je deelt haring uit. En ik deel een haringje uit. Ik denk dat je de enige in Nederland bent die dat doet. Ja, en ik word daar ook wel voor bedrijfsfeesten veel voor geboekt. En dat is natuurlijk super. Ja. Hè? Wat voor reacties krijg je? Ja, hele leuke, want niemand verwacht dat. Hè? En als je die mensen daarop, die zitten meestal aan die lange tafels. En dan kom je daar binnen al zingend, met zo'n microfoontje voor en met een schaal vol met haringen. Dus dat werkt heel positief op de mensen. En die hebben die, hé, wat leuk. Nou, en dan beginnen ze ook nog uit te delen. Ja, dat is geweldig natuurlijk, dat is super. Laila, elke dag droom ik weer. Oh Laila, Laila, Laila. Elke dag tegen 2:30 krijg ik weer die fantasie. Laila, Laila, weet je wat ik dan zie? Jij loopt met mij hand in hand, uit de bar zo naar het strand. Laila, Laila, wat ik wil ben jij. Laila, elke dag droom ik weer. Oh Laila, onbereikbaar maar zo dichtbij. Oh Laila, lieve Laila, wanneer? Oh Laila, wanneer kijk jij naar mij? In de pauze om 12:30 draaien de jongens om je heen. Laila, Laila, waarom lach jij nooit naar mij? Als ik dan mijn ogen sluit, komt een droom heel even uit. Laila, oh Laila, wat ik wil ben jij. Laila, elke dag droom ik weer. Oh Laila, onbereikbaar maar zo dichtbij. Oh Laila, lieve Laila, wanneer?
vraag je niets meer, want jij liegt ieder woord steeds maar weer. Ik vraag geen waarom, want jij speelt met de waarheid. Dus laat het nu maar, en het zaad en ik ben met je klaar. Het is er mooi geweest, wil van jou ook geen spijt. Jij kan doen nu met je leven wat jij jarenlang al wilt, maar niet langer meer met mij, je bent uitgespeeld. Ik heb liever dat je nu gaat, verdwijn uit mijn leven. Nee, en je komt er bij mij echt nooit meer in. Ik zet je koffer op straat, bekijk het maar even. Wat je ook tegen me zegt, heeft toch geen zin. En wat jij achterlaat, is pijn en veel verdriet. Maar al die tranen zie jij zeker niet. Ik heb liever dat je nu gaat, verdwijn uit mijn leven. Nee, en jij komt er bij mij echt nooit meer. Ik heb liever dat je nu gaat, verdwijn uit mijn leven. Nee, en jij komt er bij mij echt nooit meer in. Ik zet je koffer op straat, bekijk het maar even. Wat je ook tegen me zegt, heeft toch geen zin. En wat jij achterlaat, is pijn en veel verdriet. Maar al die tranen zie jij zeker niet. Ik heb liever dat je nu gaat, verdwijn uit mijn leven. Nee, en je komt er bij mij echt nooit meer. Oh nee, en je komt er bij mij echt nooit meer. Je hebt net wat verteld over het ontstaan van je liedjes. Ja. Hoe je dat samen met Emiel Hartkamp allemaal doet. Klopt. En zo is jouw eigen geluid ontstaan, de kibbeling sound. Ja, ik zeg altijd, dat roep ik ook wel eens op de podia's. Volendam heeft zijn paling sound. Maar wij hebben de echte, ik heb in Groningen, of eigenlijk in Noord-Nederland, is eigenlijk de kibbeling sound ontstaan. Ja, die mensen die liggen soms helemaal blauw van het lachen. Nou zeg je dat een beetje gekscherend, ja. Maar is het echt een stijltje? Het is mijn eigen soundje en wij proberen ook altijd met de liedjes, de gezelligste liedjes eigenlijk ook zoveel mogelijk in die stijl te houden. En onder je balustrade in je ogen staat geschreven. Ja, dat zijn allemaal liedjes dat met eigenlijk mijn eigen soundje. Want wat is dan die kibbeling sound? Waaraan kunnen we het herkennen? Ja, dat hop, tap, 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 tap. Ja, dat is natuurlijk geweldig. Je ziet ook al die mensen van links naar rechts schuiven. En dat is natuurlijk echt de kibbeling sound. Hè. Ja, parels voor prinsesjes, diamanten voor een kroon. We tekenen gewoon voor jou een gouden kroon. Ja, parels voor prinsesjes, diamanten voor een kroon. We tekenen voor jou een gouden troon. Zomersbroodjes, door de zomerzon bijeen gespaard. Zomersbroodjes, ieder sproetje is een kusje waard. Zomersbroodjes.
prinsesje klein, wil ik een hofnar zijn. Ook wel een prins als zij het wil is op mijn jachtterrein. Want een mooi dronkkasteel, met bloemen en prieel. Zo'n pronkjuweel is origineel en heus het kost niet veel. Dan is de prins gelijk, die 1000 sproetjes rijk. Waar ik nu dag en nacht naar kijk, ja, parels voor prinsesjes, diamanten voor een kroon. Betekenen gewoon, voor jou een gouden troon. Ja, parels voor prinsesjes, diamanten voor een kroon. Betekenen voor jou een gouden troon. Zomersproetjes, door de zomerzon bijeen gespaard. Zomersproetjes, ieder sproetje is een kusje waard. Zomersproetjes, 1000 sterren in een zomernacht. Zomersproetjes, op 2 wangen als fluweel, zo zacht. Als je die sproetjes ziet, hoor je een wiegelied. Maar kleine prinsjes en prinsesjes zijn er nu nog niet. Die komen later wel, als ik een wieg bestel. Dan is het leven voor ons samen verder kinderspel. Die bloempjes in de knop hebben een mooie pop. En let maar op een sproetenkop. Ja, parels voor prinsesjes, diamanten voor een kroon. Betekenen gewoon, voor jou een gouden kroon. Ja, parels voor prinsesjes, diamanten voor een kroon. Betekenen voor jou een gouden troon. Zomersproetjes, door de zomerzon bijeen gespaard. Zomersproetjes, ieder sproetje is een kusje waard. Zomersproetjes, 1000 sterren in een zomernacht. Zomersproetjes, op 2 wangen als fluweel, zo zacht. Emiel Hartkamp, de naam is al gevallen. Ja. Een van de bekendste producers van Nederland, zeker in de Nederlandstalige muziek. Hoe is de samenwerking eigenlijk ontstaan? Nou, ik heb dus het geluk dat ik wel eens op een mega piratenfestijn mag staan. En toevallig was ik daar dan ook en daar kwam ik hem tegen. En hij tikte mij op de schouder en hij zegt... jij bent toch dat visboertje van die televisie? Ik had het geluk dat ik dat op dat moment net bij RTL 4 op televisie was geweest. Ook met een leuk interview. Naar aanleiding van een stukje in de Telegraaf. En ik zeg ja, ik vond dat natuurlijk een hele eer. En hij zegt... ik zou het een eer vinden als u een liedje voor me schreef. Hij zegt, zeg jij nou maar gewoon jij. Want ik ben ook maar een doodgewone boerenpummel, zei hij. Ja, en toen was het ijs gelijk gebroken. Ik zeg, nou ik ook, ik sta op de markt. Ik moet er heel hard voor werken. Kijk, zegt hij, dat vind ik nou een eerlijk antwoord. En dat vind ik nou mooi. En toen was de klik eigenlijk al daar. En ja, natuurlijk. En we hebben al een aantal albums gemaakt. En In de Hemel en zo'n kanjer van een meid. Ja, daar kwam hij toen mee en dat sloeg in als een bom. Ja, en dat werkt nog steeds heel prettig samen. Maar ook Jeroen Dirksen, de voormalig producer van Thomas Bergen. Daar heb ik nog een hele goede band mee. En mocht hij morgen met een heel mooi liedje komen, dan ga ik daar ook zeer zeker weer mee in de slag. Ja, dan noem je 2 bekende producers. Ja. Ben je erachter wat het is geweest, wat zij in jou gezien hebben, waardoor ze gedacht hebben van die visboer, daar willen we iets mee doen? Ja, dat is gezelligheid. En je moet natuurlijk wel een beetje kunnen zingen, want als je vals zingt dan... Maar de gezelligheid en het persoontje om me heen, denk ik. Zomersproetjes, Jeroen Dirksen, dat is natuurlijk geweldig. En noem ze maar op. Als markkramer ben ik geboren. En ja, dat zijn natuurlijk geweldige liedjes die het heel goed gedaan hebben. En daar ben ik enorm blij mee. Als markkramer ben ik geboren. Als markkramer blijf ik bestaan. En als ik mijn stem maar laat horen, dan komen de mensen aan mijn kraam. Als
die kopen bij mij. En daarom zing ik blij. Als marktkramer ben ik geboren. Als marktkramer blijf ik bestaan. En als ik mijn stem maar laat horen, dan komen de mensen aan mijn kant. Als marktkramer ben ik geboren. Als marktkramer blijf ik bestaan. Mijn hart zal voor altijd behoren aan de mensen, de markt en mijn kraam. Ja, la, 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 ja, la, la. Appelen, peren, tomaten, mevrouwtje. Haringen, zout en zuur, lekker en niet duur. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Als marktkramer ben ik geboren. Als marktkramer blijf ik bestaan. Mijn hart zal voor altijd behoren aan de mensen, de markt en mijn kraam. De podiumpersoonlijkheid, Bert Zwier. Dat is ook een beetje een handelsmerk van je. Dan kom je er weer aan, op je klompen, met je zakdoek om je nek. Klopt. Hoe is dat ontstaan? Ik wil niet spreken van een typetje, maar het is wel heel herkenbaar. Ja, ik wil het eigenlijk, ze zeggen het altijd ook, de zingende visboer. En zo moet je het eigenlijk ook uitdragen. Want ik ben er gek genoeg voor. En we hebben dat vorig jaar ook met Radio NL in Groningen gezien. Ik stap zo uit de kraam en zo op het podium. En ja, dan moet je eigenlijk, ik ben en ik blijf de zingende visboer. Ja, en er horen klompen bij, een rood zakdoekje. En tegenwoordig heb ik ook een rood-wit-blauwe Colbert. Ja, en dat slaat helemaal in als een bom. En die mensen die vinden dat gewoon leuk. Het is niet alleen leuk zingen, maar ook, je moet ook je show kunnen geven. Waardoor de mensen je leuk gaan vinden natuurlijk. En dat gaan ze gewoon onthouden. En dat is leuk. En wat dat betreft zou je kunnen zeggen, er is voor een artiest misschien wel geen betere leerschool dan de markt. Ja, dat zou maar zo eens kunnen. Want kijk, we hebben natuurlijk meer een aantal Nederlandse artiesten die van hem... Kijk naar Corden, René Vroger. Vroeger, André Hazes stond vroeger op de markt. En die komen allemaal van de markt af. Het standbeeld van André Hazes staat zelfs nog bij de Kuip. Ja, dat is toch geweldig als je dat... Er komen meer mensen van de markt af, hè? Dus dat hou je er ook gewoon lekker in. Ja, natuurlijk. Dus je hebt de zingende oliebollenboer. Hè? We hebben de zingende ijsverkoper. En we hebben ook de zingende visboer. Mijn vader zei, jongen, kom luister eens even. Je kunt toch niet altijd alleen door het leven. Ik voel me zo eenzaam, wat moet ik beginnen? Er is zo'n verlangen in mij diep van binnen. Ik zoek naar een meisje als jij. Mag ik jou wat vragen, zeg ben je nog vrij? Ik zoek naar een meisje en denk steeds aan jou. Ik wil jou vertellen hoe ik van je hou. Ik zoek al jaren, maar vond nooit de ware. Wat heb ik aan sparen? Ik krijg grijze haren. Nu ben je opeens in mijn leven gekomen. En blijf je voor altijd de vrouw van mijn dromen. Ik zoek naar een meisje als jij. Mag ik jou wat vragen? Zeg ben je nog vrij? Ik zoek naar een meisje
steeds aan jou. Ik wil jou vertellen hoe ik van je hou. Voor altijd mijn hartje verloren en niemand kan nu onze liefde verstoren. Ik zal voor ons beiden een huisje gaan bouwen en vraag in de lente, wil jij met me trouwen? Ik zoek naar een meisje als jij. Mag ik jou wat vragen, ben je nog vrij? Ik zoek naar een meisje, ik denk steeds aan jou. Ik wil jou vertellen hoe ik van je hou. Ik zoek naar een meisje als jij. Mag ik jou wat vragen, zeg ben je nog vrij? Ik zoek naar een meisje en denk steeds aan jou. Ik wil jou vertellen hoe ik van je hou. Ik denk dat het bijna tijd is om je zingende visboerkleding uit de kast te gaan halen. Want je moet zo naar een optreden toe in Emmen. Groot optreden. Ja, heel groot optreden. Heb je dan nog even een momentje nodig altijd? Dat je thuis eventjes tot rust moet komen? Misschien de ogen nog even dicht? Of hoe bereid je je voor? Want over een paar uur sta je voor misschien wel een paar duizend mensen. Ja, dat klopt. Ik ga dan vaak wat eerder van de markt af. Een uurtje eerder. Even lekker douchen, even scheren. En ja, dat hoort gewoon de dagelijkse dingen. En nou is het vanavond is het dus niet al te laat. Maar het kan ook wel eens zijn dat ik pas om 12:30 nog van huis ga. En dan 's morgens om 5 uur weer thuis. Ja, en dan gaan we eerst even slapen. En dan als ik dan 's morgens vroeg weer thuis kom, dan slapen we nog even. En dan ben ik weer wat later op de markt. Ik probeer eigenlijk om dagelijks nog op de markt te zijn. Maar ja, dat lukt al niet altijd meer. Maar daarnaast ben ik nog steeds zoveel mogelijk bij de zaak. Want je bent natuurlijk ook het gezicht van je zaak. En ik probeer eigenlijk nog zoveel mogelijk op de markt te zijn. Ook omdat ik dat nog steeds verschrikkelijk leuk vind. Ik heb eigenlijk 2 hele leuke dingen ontdekt. Dat is het zingen. Dat vinden de mensen leuk. En ik vind het weer leuk om op de markt te staan. Dus 1 en 1 is 2. Hè? Maar zou het kunnen gebeuren dat er een keer een moment komt dat je de keuze moet maken? Dat je de viskraam vaarwel moet zeggen? Ja, dat zou zomaar kunnen. Maar dan wordt dat wel overwogen. En dan wordt daar goed over nagedacht. En dan kan ik je ook wel vertellen dat de zaak gewoon naar de zonen overgaat. En dat ik altijd op de achtergrond in het visgebeuren zal blijven. Maar we hebben het er vaak over gehad, ook met Emiel. Die zegt, als er een hit voorbij komt, dan gaan we er wel voor. En dat is natuurlijk ook, je zou ook wel stom zijn als zanger om dat niet te doen. En dan, maar ja goed, dan heb ik er gelukkig nog weer een paar hele goede collega's die me wel zullen begeleiden. En natuurlijk Emiel ook, dat is zo. Maar mocht het gebeuren, dan gaan we er wel voor. Soms kijk ik wat naar boven, hoe zou het daar toch zijn? Ellende blijft daar iedereen bespaard. Je hoeft niet te geloven om ooit daar eens te zijn. Je hebt je plek met liefde al bespaard. Ach, wat zullen ze daar denken? Nee, ze willen nooit meer terug. Het liefste willen ze ons halen, met ons delen hun geluk. In de hemel, zwaait de hele meute lachen daar beneden. In de hemel, is het altijd feest en iedereen gelijk. Daar is geen euro, niet 1 cent, een paradijs echt ongekend. In de
Ze hebben daar geen zorgen, want geld dat is daar niet. Ze hebben het er jovel voor elkaar. En elke nieuwe morgen, dan zingen ze een lied. Gezellig met z'n allen bij elkaar. Ach, wat zullen ze daar denken? Nee, ze willen nooit meer terug. Het liefste willen ze ons halen. Met ons delen hun geluk. In de hemel, zwaait de hele meute lachend naar beneden. In de hemel, is het altijd feest en iedereen gelijk. Daar is geen euro, niet ene cent. Een paradijs echt ongekend. In de hemel, zwaait de hele meute lachend naar beneden. In de hemel, is het altijd feest en iedereen gelijk. Zo, nou, dan zijn we er klaar voor. Zeg. Oh, zonnebril even mee. En dan gaan we naar Emmen. Albert, schoon hemdje aangetrokken. Schoon hemdje aan. Klompen bij je. Klompjes mee. Zakdoekje om. Jasje mee. Zakdoekje om. En Daar zijn we helemaal klaar voor. als je zo meteen in de auto zit, dan zing je alvast een beetje warm. Ja, Dat is je ritueel. Het laatste half uurtje even een paar liedjes meezingen. En dan is het lekker warm. En dan drinken we straks een kopje koffie. En dan gaat de knop om. Dan gaan we feesten. Op naar Emmen. Ja, laten we dat doen. Nou, we gaan de grote trap op en dan gaan we naar het podium en dan gaan we beginnen. Hè? Hoe is het met de zenuwen? Nee, het valt nog mee. Dat begint zometeen even te komen, even voordat je het podium op gaat, de laatste minuut. Dan heb ik het even, Ja. dan blijf ik even alleen staan en dan sta ik achter de coulissen en dan in één keer, nou, dan gaan we ervoor. Hè. Ja, Luivert. Ja, het is ook niet. Nou is. Zo! Ho, ho. Emmen! We gaan een feestje bouwen met z'n allen. Kom maar! Hoppa! Jongens aan deze kant, we willen even die handen zien met z'n allen. Kom op! Ho, ho. En aan die kant. Ho, ho. Ik weet maar al te goed wat jij voor me doet. Ik zou jou echt geen dag meer kunnen missen. Jij hebt een hart van goud. Ze willen precies weten wat ik dus in het dagelijkse leven doe. Dus ze zijn vanmorgen al om 6 uur. Waren ze op de vismarkt in Groningen. Ze zijn de hele dag met me mee geweest naar de markt. En ik heb William zelfs een kabeljauw in de vitrine laten leggen. Nou, dat was een verhaal op zich. Maar ze zijn de hele dag met me mee geweest naar huis. We hebben een interview gehad. En vanavond zijn ze hier bij mij. Nou Bert, koud van het podium af. Ja, lekker zweten, hè? Ging goed. Je hebt het gezien, hè? Vanaf het moment dat jij aankomt lopen. Wat zeg je? Vanaf het moment dat jij aankomt lopen. Ja, vanaf het moment dat ik aankom lopen en dan de mensen gaan allemaal al van links naar rechts. Je doet de handjes in de lucht en dan ben je ook niet meer zenuwachtig. Hè? Dat gaat het gewoon achter elkaar door. Ja, dat is natuurlijk super als je dat mag doen. Ik zat hier nachten alleen, lag eenzaam hier in mijn bed. En dacht, waar ben je toch heen? Nam maar weer een sigaret. Ik dacht, waar zou ze zijn? Gedachten doen zo'n pijn. Je gaat me echt veel te graag op stap, maar dat stopt na vandaag. Want jij denkt steeds maar weer dat jij maar alles maakt. Steeds maar weer, zeg jij niet waar je lacht. Dit was de laatste keer, ik heb het echt gehad. Je moet het maar bekijken, ik ben het zat. Steeds maar weer, dat jij maar alles mag. Steeds maar weer, zeg jij niet waar
dit was de laatste keer. Ik heb het echt gehad. Je moet het maar bekijken, ik ben het zat. Ik keek zo vaak naar de klok, maar de tijd ging zo langzaam voorbij. Als ik iets fout had gedaan, was het begrijpelijk voor mij. Ik trek mijn eigen plan, want ja, wat moet je dan? Ik heb ook mijn leven, dus ga, ik loop jou niet meer achterna. Want jij denkt steeds maar weer, dat jij maar alles maakt. Steeds maar weer, zeg jij niet waar.